Ja, beste mensen, welkom bij de vierde aflevering van Tresor Trieste Televisie. En hier staan we voor het portret van Tini Mulder, 1921 2010. Prachtig portret, schilderen door Douwe Elias. Ja, ik Tini Mulder, dat wie bij zo'n multitalent in de Friese literatuur, of eigenlijk het hele culturele libben. Ze wie journalisten bij het Friese Dagblad, schreeuw columns, wie boetelaan-correspondent, proza, poëzie, bennenboeken, wat net al. Maar ze is hier net alleen in Friesland, maar ook in Nederland, bekend worden door haar verzetswerk. Ze wie koerierster en haar meest verneemde proza is de roman Tin Iers, Gevaarlijk ijs. En ja, als je inlibje willen in die tiert en in haar libben, is dat een prachtig boek. In 1986 had ze de Gisbert Japiksprijs won. De tweede vrouw, Nij Rikst. Heel bekend is haar bondel, of haar gedicht Bittersweet. Dat is een gedicht wat in 82 talen oerzet is. Maar ik wil Joert een prachtig, ontroerend en treestriek gedicht voorlezen uit de bondel Witte Swan, Zwarte Swan uit 1968. En het is de herinnering aan haar heid. Heid. Stim troch de telefoon. Jo matte net kjel worden, maakt die dan maar kleer. Sis maar, heid is deer. God, us heid. De dokter neemde in het Latijn de oorzaak van zijn deer, maar wie vier mis. Het wie gewoon in het Friesk onwennigheid. De deer de wijner riet plechtig, zo'n 34 kilometer tocht ik, langs zijn fiskwetter, zijn liepeilaan. Us heid zijn vogels rapen uitlitten en zijn stomme visken repten haar van jenai der, het wetter skitteren, de grijde wieuwde, doet heid troch het landschap riet en het vagoerd verliet. Us heid is wij. Nou is er nimmen meer die het mij als poppen koe en wat ik vreegje ken, wat ik zelfs net van mij wit. Allinne on het viskwetter in het liepeilaan sjoch ik als troch een omkeerde kieker zien dubbeld staal nog wolleres bokselien. De donkerblauwe jopper, maar de kraag omheeg. Ik dwar hem net te roppen.